Het is 12 minuten over fjouren. Op naar het vierde uur van Sneur in Friesland. Van dit uur krijgen we contact met Wilfred de Jong. Dan weet hij hem, dan gaat het om het Sterke Jerke-project. Het jacht, het vlot wordt bouwd in Haas. En er zijn al die andere activiteiten waar we zeker even nog bijpraten moeten. En er is een Friese versie van het Sterke Jerke die het ondertussen kan opnemen. Die zullen we even hier litten. Omroep Friesland. Sneur in Friesland. Het is 8 minuten door die halve 4. Geregeld praten wij hem even bij hoe de activiteiten die te ontwikkelen worden. Terug het team Sterke Jerke. Je weet dat het vlot in ombouw is. Dat leidt in Haas. Die enorme grote buizen voorbij komen, jongen. En geregeld willen wij op een hichte houden van allerhande nieuwe initiatieven die het rondom dit Sterke Jerke-project ontwikkelen worden. En dan krijgen we altijd contact met Wilfred de Jong. En dat is nou net ook. Goedemiddag, Wilfred. Hey, goedemiddag, Geert. Nou, laten we even zien naar wat zaken die er spelen. Vooral, je zit wat in de marketing op het heden, hè? Ja, het gaat wel erg hurry-up, ik zou zeggen maar, Geert, komelijk. Het gaat fantastisch. Wat ga je al hier bij de eind? Ik lees iets van t-shirts. Nou, ik lees net alleen nog wat van t-shirts. Ik zocht echt t-shirts. Dat ziet er mooi uit, man. Ja, die zien er mooi uit. Hè. Dat is, ik weet niet, ik had die net nog even wat appt. Ik weet niet of dat nog binnenkomt. Oh, wacht even. Ja, wacht even. Ja, jongen, die telefoon die is hier net heel actief. Wilfred de Jong, er is nog een shirt. Oh ja. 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 Gistermiddag onverwachts, want ik wist het ook niet. Ik kwam bij de fotoshoot en toen zag ik ineens dat er ook nog een ander nieuw t-shirt bijkomen was. En ja, een beetje 60's-achtig, erg mooi. Betty Spitz had het gemaakt. Dat andere t-shirt, wat ik die al gestuurd had, de foto's daarvan, zeg maar, die waren van Edward Kobus. Ja. Erg mooi allemaal. En zo hebben we in één keer 2 verschillende t-shirts. Nou ja, dat is toch hartstikke mooi. En die ben van de verkeer, Wilfred? Ja, die ben voor de verkoop. Dat doen wij niet zelf ook, Geert. Er is een winkel in Leeuwarden, de Saint, ik zal één keer de naam noemen, die verkoopt t-shirts. Die het opdracht, als je het zo noemen mag, geven aan een paar kunstenaars om dit te tekenen en daar t-shirts van te maken. Nou, dat is wat mij gaat fantastisch gedaan. Hij gaat ze verkopen en van elk verkocht t-shirt krijgen wij €5 van Sterke Jerke. Dus het is toch weer een inkomstenbondeling. Ja, toch weer. Ja, en een mooie reclame. Ja, nee, natuurlijk. Het is hartstikke leuk betocht. En elke euro is welkom, toch? Zo is het toch maar, hè? Ja, zeker. Nee, de mooie t-shirts, goede kwaliteit, €5 voor ons. Was een beetje consternatie over een van de t-shirts, want er staat een soort boegbeeldachtig dame op afbeeld. Ik weet niet of ze het zien heeft, maar hij moet zien, dan zie je daar toch een, ja, zoals dat vroeger ging natuurlijk bij die schepen, een wat vooroverhangende dame met een stukje blote borst. Nou ja. Kom op, zeg, het is 2021. En dat jet bovendien bij het zeebonken leven, jet dat gewoon. Absoluut. Ik zei ook, jongens, als dit niet kennen met Donald Duck erop. Maar ja, die heeft ook die broek aan, dus dat moet niet. Ja, Donald Duck, ja, dat bedoel ik maar. Nee, kom op, steeds. En bovendien, het is net slim dat het een tikkie controversieel is, Wilfred. Want dat helpt alleen nog maar voor de verkeer, jongen. Ja, maar zo is het ook. En als je dan terugziet naar het verleden van ons als Jerkes, nou, wij waren ook niet altijd even degelijk hoor. Dus nou, wel natuurlijk, wel met de goede, maar ik vind het best wel prachtig. Breek u de bek net hier. Nee, hartstikke mooi. Nou, dat is leuk. En dan is er nog iets van bier. En dat bier wat nou Bonaire, heb ik dat nou goed begrepen? Ja, dat is goed begrepen. Kijk, er is Sterke Jerke bier. Hè. Ja. Ook weer zoiets, dat doen wij niet zelf. Er is een lokale brouwerij in Leeuwarden-Lef. Die het Sterke Jerke bier op de markt bracht. En dat bier, nou ja, dat gaat redelijk bij de horeca zou ik bijna zeggen, nou daar gaat het natuurlijk niet goed, maar nee. Het wordt wel redelijk verkocht bij slijterijen. En er kwam vraag Bonaire. Nou ja, wij hebben een speciale band met Bonaire. Ja, natuurlijk. Daar staat ons monument. Ja. Daar is de gezaghebber van Bonaire is ambassadeur van Sterke Jerke. Kortom, we hebben daar een warme band. En zij wilden dat bier op het eiland gaan verkopen. Nou, er is een hele partij die kant op gaan. Dus leuk. Ja, mooi. Ik heb de verhaling hier, daar staat die zelf onbeheer had om dat persoonlijk te brengen. Ik weet niet of dat verhaal klopt trouwens. ik gooi het in de groep en ik zou zeggen, daar staat me daar in steun. Want Jaantje zei het net ook al. Ja. Nou, als het nou niet goed komt, we gaan het persoonlijk afleveren. Ja, nou die zit al in de auto naar Schiphol, die treft erachter. En dan test dat ook? Ja, zei ze, ja. Ja, nee, dat is helemaal clear. Nee, mooi man. Nou ja, als de bouw van het vlot, dat rint ondertussen gewoon terug, neem ik gewoon, toch? Dat zit net stil, toch? Nee, absoluut niet. Nee, het is prachtig om te zien hoe snel dat gaat. Kijk, in eerste instantie liepen we wat achter. Dat halen we ook niet in. Dus dat achterlopen, dat blijft zo. Maar er is vanmorgen nog weer een bouwvergadering geweest. Ik heb zo net de papieren gekregen wat er allemaal besproken is. Nou, dat is voor mij even een abracadabra, bovendien met 17 pagina's.
Dus daar kom ik zo snel niet uit. Maar waar het grofweg op neerkomt is dat alle laswerk, dat moet binnen nou en een paar weken toch echt gebeurd wezen. Daar moet goed over nagedacht worden, want over een paar weken dan gaat hij in de coating. En als je één keer in de coating is, ja, dan kan er niks meer last worden. Dan kan je niet zeggen, god, waarom daar maar toch in een bolder, ik noem maar wat, dat gaat dan niet meer. Dus die jongens van het bouwteam, die moeten enorm goed nadenken, waar moet wat komen, wat het moet nou allemaal gebeuren, het kan nou allemaal nog last worden. En dan gaat hij in de coating en dan komt het afwerken van, noem ik het maar. Ja, in de datum van de waterlating, zie ik maar zeggen, is dit nog steeds vast? Die 6e mei, voor genodigden, zeg ik er even bij, voordat luisteraars nou denken, daar kan wel even heen. Nee, dat is niet zo. Een beperkt aantal mensen is daarvoor uitgenodigd om op 6 mei de zaak te begonnen. Hij gaat niet echt in het water, zoals eerst wel de bedoeling was, maar dat gaat niet gebeuren. Maar het is wel leuk om onze sponsors, onze ambassadeurs, de media, zoals het ook heet, daar eens even rond te leiden en laten zien waar wij mee bezig zijn. Ja, hartstikke mooi. Nou, dan tot slot van dit blok, Wilfred. Wij hadden nou contact door Wistad, maar eindelijk is hij er dan, toch? De Frieske versie van het Sterke Jerkelied. Daar had Griet mag ik nog even wat tussendoor zeggen? Ja. Want we van de week ook nog natuurlijk van het IMF nog weer een prachtige bonuscheck kregen, omdat wij het mooiste idee in hadden leverd. Qua ideeën voor subsidie. We hadden van het IMF al 75.000 gekregen, maar van de week hebben we van dupeerde Fokkens hebben we nog €2028. Dat is een bonus voor het mooiste, het origineelst ingediende plan. Dus zo zie je maar dat ook ambtenaren, die zijn toch nog wel slim, hoor. Absoluut, dat zullen we dat geven. Ja. Daar hebben we goed over nagedacht. Ja, dat verwacht je dan niet, maar dat is dan toch wel even... dat mag we nou toch echt even een compliment hoor, Jan. Dat ben ik wel maar niet. Absoluut. Ja, mevrouw Fokkers, die weet nou het paal te vinden, zullen we maar zeggen. Dat hopen we, want die weet vast nog meer potjes. Ja. Zullen we dan nou even naar het plaatsje van het Sterke Jerkelied? Want Griet Wiersma had er even mee bemoeid, begreep ik? Ja, Griet had het al even in op verzoek in het Fries vertaald, noem ik het maar. Hè. Het was al in het Nederlands, komt ook nog in het Engels, maar Griet had het in het Fries vertaald. Arnold de Jong is in eerste instantie de studio indoken en van de week is Griet Wiersma ook in de studio geweest hier in de Telesound-studio's van Frans van der Borg. Ja. Om haar part op het nummer erbij te zetten. En, ja, de primeur, de wereldprimeur zelfs, Geert Jong. Ja, kind. Jongen, de landelijke en internationale media staan hier voor de door te dringen. Echt weer. Het is, ik ga alle moeite om zijn boet naar door te houden. Maar we hebben nog even wat slotten om te litten. Want wij willen het eerst zelf houden wat op begreep staat. Het is wel heel leuk trouwens. Sterke Jerk en Arnold. Ik meen dat Griet Wiers met jongens zo. We zetten dat plaatsje op. Zeg, verrek, dat is een mannenstem. Ja. Nee, wat klinkt Griet Wiers maar gek naar die corona-business zijn wij nog. Weet je? Maar dat blijkt Arnold te werken. Nou ja, zo hartstikke mooi. Sterke Jerke, Wilfred de Jong. Ze komen al even om in dit programma. Dank u wel voor die bijdrage nou, Wilfred. En wij draaien het Sterke Jerkelied van Griet Wiersma en Arnold de Jong. En een noffelijk weekend. Ja, je kan abonneren, dat komt goed. Ja, dat treffen we daar. Oké. Hoi. Zo'n jonge kerels mij een misje. Bouwden een vlot en gingen naar zee. Zeven die ocean, wie haar een credo. Een spollen op een toer, gitaar. Sterke Jerke, hij komt weer om. Nou oproemen, die grote plastic brei. Het is wist te let, maar beter let dan net. U vrouw die knapt er een soort van op. It's time to realize this can go on. In alle talen, meesken denk erom. Het is wist te let, maar beter let dan net. U vrouw die knapt er een soort van op. De Jerke strand op Bonaire. Een zwarm speelde haar der onwal. Waar heet de Fionestien, waar de avontuur wie dien. Maar hij 40 hier, binnen ze waarom. Sterke Jerke, hij komt weer om. Nou oproemen, die grote plastic brei. Het is wist te let, maar beter let dan net. U vrouw die knapt er een soort van op. It's time to realize this can go on. In alle talen, meesken denk erom. Het
is vis te let, maar beter let dan net. Uw vrouw die knapt er een soort van op. La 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 la. La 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 la. Het is vis te let, maar beter let dan net. Uw vrouw die knapt er een soort van op. It's time to realize this can go on. In alle talen, mensen think erom. Het is vis te let, maar beter let dan net. Uw vrouw die knapt er een soort van op. Uw vrouw die knapt er een soort van op. Uw vrouw die knapt